weet niet of jullie het nog kunnen herinneren, maar ik heb een paar maanden geleden of een maand geleden heb ik een unboxing gedaan van Miss Mondly. En dat was een ongesteldheidsbox. En ja, ik heb toen een mail gestuurd van wat vonden jullie van de video. En ze vonden het leuk. Dus ik heb nu een samenwerking met Miss Mondly. Dus daar ben ik super blij mee, want dit is mijn eerste samenwerking. En ja, ik vind het een super leuk concept, nogmaals. En ik heb er nu dus nog eentje gekregen. En die ga ik unboxen voor jullie. En ja, vorige keer was die heel goed bekeken. Dus ik dacht, die vindt het pas wel leuk als ik er nog eentje unbox. Eerst wat ik zie is maandverband. Heel veel maandverband met bloemetjes erop. Wat schattig. Ik zou niet weten van welk merk het is, maar het ziet er in ieder geval leuk uit. En weer een deurhanger. Deze is wel dezelfde als de vorige keer. Maar ik had die andere met de verhuizing, was ik die kwijtgeraakt. Dus eigenlijk vind ik het wel leuk. Dan ga ik deze gewoon weer ophangen. Do not disturb, I'm having my monthly moment. En op de achterkant staat dus wat er ongeveer in zit. Maar daar ga ik niet naar kijken, want ik vind dat leuk om verrast te worden. Er zit nog meer maandverband in. Oh ja, nogmaals, als je een jongen bent, ik weet niet of je hier veel aan vindt. Maar ja, yeah. Het is niet echt voor jongens bedoeld eigenlijk. Oké, nou komen we bij de goodies. Even kijken, er zit... Oh, wat leuk! Er zit een nagellakje in van Golden Rose. Die is echt mooi. Hij is blauw. Het is een soort van babyblauwachtige kleur. Hij heet Pretty Color. Ik vind het ook wel een pretty color. Hij is mooi. Verder zit er van La Vera zit er een handcreme in. Dat is ook altijd leuk natuurlijk. En er zit... Oh, er zitten vet veel goodies in. Er zit een oogschaduw in van Golden Rose. Ook al heb ik het om. Een roze. Eigenlijk doe ik nooit roze op, maar ik vind het wel leuk om hier iets mee te doen. Even kijken hoor. Silky Touch heet die. Of is het... Ja, het is een oogschaduw. Ik dacht even dat het een blush was. Maar je zou hem eventueel ook misschien kunnen gebruiken als een blush. Ik vind hem heel leuk. Verder zit er van hetzelfde merk van die handcreme, La Vera, zit er een... Wat is dit? Een matterende balanscreme in. Het is voor je gezicht volgens mij. Ja, wow, er zit echt ziek veel in. Er zit een oogpotlood in van Golden Rose, een glitter oogschaduw. Oh, dit is leuk met kerst en zo. Het is een soort van donkergroene oogschaduw. Oogpotlood. Er staat oogschaduw, maar ik vind het oogpotlood. Ik vind het vet leuk om deze, om een andere kleur dan zwart, zeg maar, onder je ogen te doen. Ik heb nu ook volgens mij lichtblauw, heb ik nu op. Maar ik vind het veel leuker staan dan zwart tegenwoordig. En hier is nog een kleine proefverpakking. Dit is houtbeeld voor... Het staat hier ook in het Duits. Even kijken. Staat er ook in het Nederlands op. Voor oily skin. Organic mint en... Oké, dit is dus een moisturizer. Persoonlijk hou ik eigenlijk niet echt van die proefverpakkingen. Van die mini dingen. Omdat het zeg maar zo klein is. Hier is er nog een. Maar deze vind ik dan wel weer fijn. Want hier zit meer in. Dit is voor je benen. Of voor je body en legs. Lekker voor in de winter. Want dan droog je huid niet zo uit. Verder zit er nog een boekje in. Van Not & More. Daar is dit testertje van. Er zit echt heel veel in. Oh ja, er zit, ik krijg dus alles twee keer. En de vorige keer kreeg ik ook alles twee keer. En toen dacht ik echt van, oké, raar dat ik alles twee keer krijg. Is dat een foutje? Maar dat is dus zeg maar, kun je het aan een vriendin geven of zo. Oh, ik heb een brow modeling pencil gekregen. Hè? Oh, wat grappig. Dit is van Golden Rose ook. En dit is een wenkbrauwpotlood, maar hij is wit. Hij is zeg maar een soort van creamy volgens mij. En dan kun je dus je wenkbrauwen shapen met een soort van crème die in een oogpotlood zit. Oké, hier ga ik echt nog een keer een look mee maken ofzo. Want ik ben wel heel benieuwd naar dit potlood. Verder zit er een Golden Rose nagellakje in. Maar dit vind ik eigenlijk wel jammer, want het is een crackle nagellak. En ja, volgens mij vindt niemand crackle echt meer mooi. Ik weet, dit is zeg maar wel een beetje van vroeger. Maar ik heb nog een ander nagellak gekregen en die vind ik wel heel leuk. Er zit in ieder geval wel echt super veel in.
Alleen geen eten dit keer. Oh, wacht. Er zit nog meer in. Alles valt eruit. Wow. Oh, ze hebben weer tampons meegegeven. Oh my god, deze tampons zijn zo leuk. Oké, klinkt heel raar, maar normaal zit er zeg maar zo'n soort standaard wit OB-winkeltje om of zo. Maar kijk dan. Oké, wacht. Dit ga ik even inzoomen. Oh my god, kijk dan. Hier staan hartjes op. En hier staan bloemetjes op. Oh my god. Oké, misschien ben ik echt een kneus, maar ik vind deze tampons echt leuk. En ik wist niet dat ik ooit tampons leuk zou vinden. Maar kijk dan, dit is zo schattig. Oh my god. Ik vind dit echt leuk. Oh, kijk, er is er ook eentje met aardbeidjes. Oh, dat vind ik echt leuk. Ik vind het bijna zonde om ze te gebruiken. Wauw. Ik vind deze echt leuk. Oh, ik zou best wel willen weten van welk merk het is. Want dan zou ik ze ook wel kopen, denk ik. Omdat ze er zo leuk uitzien. Oh, maar ik ben wel heel blij dat ik deze weer gekeken heb. Nou, dat was het voor deze maand. Er zit helaas geen eten in. Want jullie weten dat ik heel veel van snoep hou en eten. En ik hoopte eigenlijk op chocola, want mijn chocoladevoorraad is weer op. Maar geen chocola helaas. Maar wel allemaal andere leuke dingetjes. En ja, ik vond deze maand ook weer heel erg leuk. Ik ben heel blij dat ik hem nog een maand gekregen heb. Want ik vind het een heel leuk concept. En ja, ik weet niet. Ik ben heel benieuwd wat er in de volgende zit. En mocht je nou denken van ik wil ook een soort van cadeautje als ik mijn monthly period heb. Dan kun je ook deze box aanvragen. Hij is zeg maar, je kan eentje voor iets van 10 euro. Kun je er een bestellen voor alleen maandverband en tampons. Dat je niet meer naar de winkel hoeft. En dat je niet dat awkward moment hebt dat er een jongen achter de kassa staat. En dat je dik doos tampons afrekent. Want dan kijkt hij echt zo aan van... Jij bent ongesteld. Ja, ik weet niet. En je hebt er één voor iets duurder. 15 euro geloof ik of zo. Ja, 15 euro is het duurste. En er zitten zeg maar nog cadeautjes in. Zeg maar zoals ik nu gekeken. Ik heb nu echt superveel oogpotloden gekregen. En zo een handcreme. En nou, dat krijg je er dus bij 15 euro. En eigenlijk heb ik dan liever die van 15 euro. Want ik heb er daar wel wat meer voor over. Om verrast te worden zeg maar. En ja, als je dus zeg maar op de link hieronder klikt. Ik heb in de beschrijving heb ik een link geplaatst waar je de box kan bestellen. Als je daarop klikt, dan kun je hem dus ook bestellen. En het is zeg maar, elke maand wordt er dan geld afgeschreven. Het is een abonnement. Maar het abonnement kun je ieder moment stopzeggen. En ik heb het uitgeprobeerd en opzeggen gaat prima via mailtje. Dus ja, ik raad eigenlijk wel iedereen aan. Ik vind het echt heel leuk. En ja, nou in ieder geval bedankt voor het kijken. Als je het leuk vond... Laat dan een duimpje achter en vergeet niet te abonneren. Laat ook in de reacties achter wat jij echt, ja, wat jouw must-have is voor als je ongesteld bent. Die van mij is denk ik een kruikje en Dame chocolade. Sowieso Dame chocolade. Als het maar chocolade is, dan is het goed. Maar ja, daar ben ik heel benieuwd naar. En tot de volgende keer. Doei!